Kouder zwemwater, korter douchen en duurdere entree-tickets. Ook zwembaden worstelen met de sterk gestegen energieprijzen. Ik sta er eigenlijk van te kijken dat het nog open is in feite. Ik dacht, dat zijn toch een van de eerste dingen denk ik, die dicht gaan. En verder in deze Zeeland Nu Vandaag. Studenten balen dat belofte niet wordt nagekomen. En zomer in de herfstvakantie. Goedenavond. Iedereen merkt de gevolgen van de sterk gestegen energieprijzen. En bij zwembaden is dat niet anders. En wie de energierekening tot 5 keer zo hoog ligt in vergelijking met vorig jaar. Om toch open te kunnen blijven, zonder een dreigend faillissement, zijn maatregelen onvermijdelijk. En daar horen ook duurdere entree-tickets bij. Het zwemwater een graadje kouder en het liefste wat korter douchen. Het Vrijburgbad in Vlissingen doet er alles aan om de hoge energiekosten zo laag mogelijk te houden. De gevolgen van de energieprijzen is enorm. Het Vrijburgbad heeft 3 miljoen liter water wat we op temperatuur behoren te houden. De energieprijzen zijn op dit moment met factor 5 vermenigvuldigd. Het zwembad kan dan ook niet anders dan maatregelen nemen. Wij hebben de temperatuur van het zwembad, dat voel je, een graadje kouder gezet. De douches een klein graadje kouder gezet. En de entreeprijs ook wel een heel klein beetje opgehoogd. Baantjes, zwemmers en deelnemers van sportlessen in het bad merken de aanpassingen ook. Nou, er wordt korter gedoucht. De douche is kouder. En het water is ook iets kouder. Ik vind dat niet zo erg. En ik vind eigenlijk dat er nog veel meer lampen uit mogen. Ja, echt waar. Het is zo licht hier. Het is wel zo dat tarieven, dat heeft natuurlijk met de gasprijs te maken, flink de hoogte ingegaan zijn. Ik sta er eigenlijk van te kijken dat het nog open is in feite. Ik dacht, dat zijn toch een van de eerste dingen denk ik, die dicht gaan. Ik merk dat het water toch een graad kouder is. En dat merk je gewoon omdat je lijf daarop reageert. Ik ga zwemmen vanwege mijn spieren. Dus mensen met spierproblemen, die merken dat wel. Maar ik snap het wel. Niet alleen recreanten worden getroffen, verenigingen maken ook gebruik van de baden in het Vrijburgbad. En na de klappen van de coronacrisis hebben zij nu te maken met het volgende probleem. Namens ons hebben we ook de prijsverhoging doorgevoerd naar de verenigingen toe. Ook daar alle begrip voor hetgene wat we gedaan hebben. We proberen ze te helpen aan alle andere kanten die wij mogelijk hebben. Blijft lastig. Ze worden geconfronteerd met een verhoging en komen ook al uit een coronaperiode. Ook niet gunstig geweest. Dus ik snap dat de verenigingen het heel zwaar hebben. Het zit allemaal niet mee. Ziet u het somber in? Nee, bij voorkeur niet. We proberen het te overleven. En we gaan het ook wel overleven, hoop ik. En we gaan door een heel diep gat. Maar ook daar komen we een keer uit. Het is nog niet bekend of het zwembad ook geholpen gaat worden door de overheid. Voetbalbond KNVB is een vooronderzoek gestart naar de rellen tussen de supporters van Hoek en Heerenveen. Na de bekerwedstrijd van vorige week werd het onrustig in Hoek. Er werd zwaar vuurwerk afgestoken en spullen werden op het veld gegooid. Heerenveen-supporters vertelden dat ze door Hoek-aanhangers werden aangevallen. Hoek zelf gaat de rellen ook intern onderzoeken. Over wie de aanstichters van de rellen zijn, wil Hoek nog niks zeggen. Volgend jaar ondervindt het weg- en scheepvaartverkeer langere tijd hinder op en bij de Haringvlietbrug. In de zomermaanden wordt de brug namelijk helemaal afgesloten voor autoverkeer. En schepen, hoger dan 13 meter, moeten vanaf januari omvaren als ze aan de andere kant van de brug moeten zijn. Aan de brug wordt volgend jaar groot onderhoud gepleegd. Zo wordt onder andere het beweegbare deel van de brug vervangen. En volgens Rijkswaterstaat is het onderhoud hoog nodig, omdat de brug totaal versleten is. Ik heb er al 10 keer naar gekeken, maar ik kan er niks uithalen. Ik heb geen idee wat het precies is, hoewel ik kunstgeschiedenis gestudeerd heb, dus ik zou het moeten weten. In Vlissingen is een stoeppaal geplaatst. Een soeppaal? Nee, een stoeppaal uit de 17e eeuw. Hij is wel oud. Nou, dat ben ik ook dus. De stoeppaal scheidde vroeger de stoep af van de openbare weg. De paal werd bij opgraving in de Koosje-Buskenstraat gevonden en daar is hij nu weer teruggezet. Wat dacht u toen die paal ineens hier voor uw balkon kwam? Ik denk, nou, er is misschien een oud ding ergens gesloopt en dat hebben ze dan hier neergezet. Oh, ik kan het niet echt mooi vinden. Er zijn maar 4 van dit type palen bekend en dit is de enige die nog helemaal intact is. Nou, dan mogen we onszelf gelukkig prijzen.
Als je er langs rijdt, denk je dat er een Mexicaanse hacienda staat, maar het gaat om een kerk. De Toeristenkerk in Zoutelanden. Het gebouw staat te koop. Uiteindelijk kunnen we het financieel gewoon niet meer opbrengen om alles te behouden. We hadden te veel kerken, te grote kerken ook. En dan zijn er hele pijnlijke keuzes die we maken. Voor vrijwilligers, voor kerkgangers, parochianen. De Rooms-Katholieke Toeristenkerk deed vanaf 1959 dienst. Het werd gebouwd voor Brabantse toeristen die behoefte hadden aan katholieke kerkdiensten tijdens de zomervakantie. De kapel heeft een atrium voor openluchtdiensten en op de muren staan tekeningen die de lijdensweg van Jezus verbeelden. De parochie heeft bepaalde eisen voor de nieuwe eigenaar. Dus dat er een organisatie komt, bijvoorbeeld voor zorgwoningen. In deze hoek staat ook een toeristenkerk. Die wordt niet verkocht, want daar was het in de zomer elke zondag nog druk genoeg. En een potje voetballen in je zwembroek en een lekkere frisse duik. Met deze uitzonderlijke warme dagen eind oktober werd er volop genoten op het strand in Burghaamstede. Hallo, lekker ding. Wij dachten, we nemen het er nog even van zo. De laatste dag van de herfstvakantie. Het is lekker weer en jullie lopen in badkleding. Ja, we hebben net even een plonsje gemaakt. En hoe was het water? Heel koud. Nou, dat is eigenlijk wel heerlijk, maar niet normaal natuurlijk. En dat merkt ook de natuur, want in sommige tuinen lijkt het de start van het voorjaar wel. Ik zie hier allemaal paarse, lichtpaarse bloesem. Ik denk, dat kan toch niet? Ik denk, het is toch geen mei? Nou, en hier zitten al... ruikt ook zo lekker. Heerlijk is dat. Die nog niet zo goed, want die zitten nog verder in knop. Maar die ruikt al. En dan zie je al de bloemetjes echt, hè? En de verwachting is dat de warme temperaturen nog tot zeker maandag aanhouden. Blijft het iedere week 5 uur op een dag heen en weer reizen tussen Zeeland en Nijmegen? Of komt de opleiding tot Physician Assistant, ook wel de huisarts Light genoemd, naar Vlissingen, zoals is beloofd? Zeeuwse studenten die de zorgopleiding doen, weten het niet. En de hogescholen van Vlissingen en Nijmegen zijn er ook nog niet uit. De wil is er wel, maar er staat nog niks op papier. Sommigen wel, bij die immuunstoornissen stonden wel... Nog even overleg op de parkeerplaats van Hotel van de Valk in Goes, 8:30 's ochtends. Hier verzamelen de Zeeuwse studenten van de opleiding tot Physician Assistant zich elke week om samen de reis naar Nijmegen te maken. En dat is nog best een stukje rijden. Als het een beetje mee zit, 2 uur en een kwartier. En als het tegen zit, kom je in de file. Ik denk dat het nu wel meevalt. Vertrek om 9:30, ja, dan moet je er zeker wel rond 11:30, 11:45 kunnen zijn. Maar veel eerder op de ochtend vertrekken, ja, dan kom je toch meestal wel in de file terecht. Van deur tot deur, ja, als het goed gaat 2,5 uur bezig, dus 5 uur op een dag. Dat is best een flinke hap uit je dag. Het gaat hier om een nieuwe zorgopleiding die betaald wordt uit het compensatiepakket voor het afblazen van de marinierskazerne. Het doel: mensen met een zorgachtergrond opleiden tot een soort huisarts light, die belangrijke taken van de druk bezette Zeeuwse huisartsen kan overnemen. Het praktijkdeel is bij huisartsen en zorginstellingen in Zeeland en de theorie in Nijmegen. Tijdelijk daar was het idee. En het idee is ons voorgeschoten in het begin dat het deel van het onderwijs aan de HZ zou zijn. En dat het dan nu volledig fysiek in Nijmegen is. Ja, we zijn blij dat we de opleiding mogen doen, dat ten eerste. Maar het is wel, het kost wel gewoon heel veel tijd. Ja, tijd die je eigenlijk wel had kunnen besteden aan je gezin of je privéleven of je studie. De intentie dat de opleiding uiteindelijk hier komt, ja, die is er nog steeds, zeggen beide hogescholen. Maar de kans dat het op korte termijn gebeurt, die is niet zo heel groot. Want de onderhandelingen daarover hebben vertraging opgelopen door corona. Wat we steeds wilden, is dat die studenten ook hier juist een deel van hun onderwijs zouden kunnen doen. Nou, dat is vanwege corona echt blijven liggen. Toen was het natuurlijk ook niet nodig. Maar nu het weer allemaal opgestart is, zijn wij dus ook met Nijmegen met de handen gesprekken opgestart om ervoor te zorgen dat die studenten toch hier die opleiding zouden kunnen doen. Hoe groot schat u de kans dat het ook gaat lukken? Nou, ik denk wel groot. We willen het allemaal. We zijn er echt naar aan het kijken. We zien ook hoe belangrijk het is. We zien de tekorten in de zorg. Dit is een prachtige opleiding. We hebben goede contacten met de hand. Dus ik denk dat dat wel gaat lukken. Of het echt gaat lukken en zo ja, per wanneer de opleiding naar Vlissingen komt, is nog onbekend. Gesprekken erover starten binnenkort. Zon en wolken wisselden elkaar af vandaag. En u heeft zelf ook wel gemerkt dat het qua temperatuur vandaag goed te doen was buiten.
Morgen start nog met een kans op een buitje. Later breekt de zon dan weer door met maximaal 23 graden. Zondag verloopt iets koeler met maximaal 20 graden. En volgende week daalt de temperatuur verder en neemt de buienkans ook toe. En tot zover deze Zeeland Duo vandaag. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd nog terecht op onze site en in de app. En voor nu nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.